Geert Scooters a travaillé comme juriste sur le projet de vote électronique lors des élections sociales chez Delaine. Avec la solution d'Elegio, tout le monde, quel que soit son horaire, peut voter. De sociale verkiezingen binnen de lijn is eigenlijk een gigantische opdracht, omdat wij verspreid zitten over heel Vlaanderen. We hebben talrijke stelplaatsen, regio's, directiegebouwen, waar iedereen moet kunnen komen stemmen. Een extra moeilijkheid was natuurlijk dat onze chauffeurs hun diensten met de bus moeten kunnen rijden en dus voor of na die dienst in het stembureau moesten kunnen terechtkomen. Tot en met de sociale verkiezingen van 2012 hebben wij steeds op papier gestemd. In 2016 was het de eerste keer dat we de sociale verkiezingen gedaan hebben elektronisch. Dat was eigenlijk zeer interessant voor ons, omdat we vaststelden dat de voorbereidingen, de verkiezingsdag zelf en ook nadien het tellen van de stemmen en dergelijke meer, zeer vlot en soepel zijn verlopen. We hebben om elektronisch te stemmen overal computers ter beschikking gesteld in de stembureaus. Er was vanuit Elegio een EID-kaartlezer aangereikt en de mensen konden zich aanbieden met hun elektronische identiteitskaart. Uiteindelijk is dat met het elektronisch stemmen over heel Vlaanderen zeer vlot verlopen. Wanneer wij de volgende sociale verkiezingen gaan aanpakken, denken wij dat wij voor Elegio gaan kiezen omdat het gebruiksvriendelijk is, snel en eenvoudig om onder andere de stemmen te tellen en de resultaten van de sociale verkiezing te kennen.